Ik heb dus hier een stinkbom. Maar kijk eens aan, er staat hier aardig wat in de woonkamer. Goedemorgen jongens en meiden, welkom weer terug bij een nieuwe vlog. Ik ben hier heerlijk net wakker geworden en natuurlijk weer bij mijn ouders. En ik ga eventjes het raampje open doen. Zo, het is lekker fris. Hallo, dat is niet normaal. Ik ga ook even gelijk kijken hier of Melanie een beetje heeft kunnen slapen vannacht natuurlijk. Van gisteravond. Hallo. Hoi. Mag ik je licht aan doen? Ja hoor. Fuck een broodje. Fakken. Je kamer is weer helemaal schoon. Ja. Heb je expres met die Stitch weer geslapen? Nee, die staat altijd naast mij. Heb je nog nachtmerries gehad? Nee, ik heb wel een beetje gek gedroomd. Ja, wat dan? Weet ik niet meer. Oh ja, goeie. Ja, echt gekke dromen. Ja. Ik heb altijd, ik weet niet of dat een dingetje is, misschien hebben sommigen van jullie dat ook wel. Altijd als ik op mijn rug lig, dan krijg ik nachtmerries. Maar echt heftige nachtmerries. En altijd als ik op mijn buik lig, dan heb ik daar helemaal geen last van. Dus ik haat het eigenlijk ook om op mijn rug te slapen. Maar ik heb lekker gedoucht, dus ik ga even naar beneden. Ja, nog steeds heb ik dezelfde kleding aan. Al 3 dagen zowat nu, want ik had niks meegenomen naar mijn ouders. En mijn koffer, die kan ik even niet vinden. Hij staat daar. Lekker gezocht, Gio. Goed zo. Zo, ik heb even een ander truitje aangedaan. Dit voelt even wat beter. Ik was helemaal vergeten dat ik natuurlijk gewoon mijn koffie hier heb staan. Nou, we hebben weer een verschrikkelijk ontbijtje. Een tompoes. Ik weet nog steeds niet hoe ik hem moet eten, jongens. Ja, gaat het lekker? Gaat wel. Kijk, hij zit ook weer helemaal anders te doen. Goedemorgen. Morgen. En ik zit weer achter mijn stuurtje. Van mijn koffie naar het stuur. Ik ben onderweg naar huis. Naar mijn eigen huis. Want er komt dus straks iemand langs. Er gaat wat veranderen in mijn huis. Het is niet het aquarium. Jammer genoeg, sorry. Het is ook niet de wand achter mijn tv. Maar het is iets anders. Ik ga het jullie straks laten zien wat het dus gaat veranderen. Ik heb trouwens mijn haar niet gedaan. Want dat doe ik lekker thuis wel. Aangezien ik daar dat spul heb waar het altijd alleen maar mee goed zit. En bij mijn ouders heb ik dat spul dus niet. Maar ik heb zin in vandaag, want ik ben echt benieuwd hoe het eruit gaat zien namelijk. Ik zeg het al heel lang dat ik dit wil veranderen, maar straks als ik thuis ben, dan ga ik het jullie uitleggen. Mijn haar wordt trouwens ook echt te lang hier. Kijk dit. Het loopt gewoon bijna over mijn neus. Maar mijn vader mag het natuurlijk ook niet knippen. Want we zitten niet te wachten op een boete. Ik ben benieuwd. Ik ben dus 1 hele dag niet thuis geweest. Voor mij best lang. Dus ik ben benieuwd of mijn katten nog leven. Het moment is daar. Ik zie er eentje. Er leeft er nog sowieso 1. Hey, dat is even fijn. Hè? En waar is de ander? Ja! Boys! Mijn angst is dus altijd dat er een deur dichtwaait of zo. Want het toch best wel vaak hier in huis. En dat dan die kat opgesloten zit en die niks meer kan doen. Maar, lekker rekken? Lekker rekken, Isha. Ik weet dat heel veel van jullie kijkers het trouwens nog steeds niet uit elkaar kunnen houden. Dit is Ivy. Dat zie je aan dat hij dik is en hij is schril. En dit is Isha. En dat zie je eraan dat hij wat kleiner is en hij heeft een wat mooier hoofdje. Weten jullie nog dat ik dit pas opgeruimd heb? Helemaal schoon? Kijk hoe vol het nu alweer helemaal staat. Dus tijd om even alles weg te gooien. Pussy, nee, dat gaan we niet doen. Pussy, nee, pussy, stoute poes. Niet op het aanrecht, dat is vies. Tijd om eventjes schoon te maken dus. Ik ga jullie vertellen wat er gaat gebeuren. Namelijk, waar mijn camera nu staat, dat gaat dus weg. Deze hoek gaat dus vandaag veranderd worden. Ik ga dus dit weghalen. Deze plant gaat ook weg, want zoals je kan zien, ik heb van Vincent met oud en nieuw dus nooit meer een nieuwe plant of nieuwe bak gekregen, want hij heeft die toen natuurlijk kapot laten vallen. Voor als je dat nog nooit gezien hebt, het was heel grappig. Maar deze gaat dus ook weg, want dit gaat een lege hoek worden en er komen dus 2 grote plantenbakken te staan. En er komt dus straks iemand dat helemaal maken bij mij, dus daar ben ik eigenlijk nu op aan het wachten en ik ben ook heel erg benieuwd hoe dat er natuurlijk uit gaat zien. Dus dan wordt deze hele hoek veranderd, want ik vond dit dus echt gewoon een hele lelijke rommelhoek in mijn huis. En daar wilde ik gewoon iets moois mee. Dus dat is wat er straks gaat gebeuren. Maar dit moet wel nog eventjes allemaal weggehaald worden. Oh my god, dit is best zwaar. Zo, dit is echt zwaar. Oeh, was even vergeten hoe groot dit ding was. Ah, deze moet weg. Ja, en de echte vraag is, waar ga ik dat ding laten nu? Zij denken nu ook echt, waar gaat ons huis naartoe? Nee! Wat een ruimte ineens. Wauw, dit is wel echt lekker zo. Ik heb hem eventjes tijdelijk als oplossing hier neergezet. Naast het etenbakje. En dan kunnen ze even lekker spelen hier. Maar de echte bedoeling is dus wel dat ik hem weg moet doen. Want ik heb gewoon nergens meer plek daarvoor eigenlijk. Een half uurtje later hebben we alles naar boven.
gesleept. Oh, altijd zo'n drama met de lift hier, met alles naar boven halen. Jullie weten nog misschien wel van de verbouwingen. Maar kijk eens aan, er staat hier aardig wat in de woonkamer. De katten vinden het natuurlijk wel helemaal interessant. En dit wordt straks allemaal mooi uitgepakt. Maar dit zijn dus de spullen die daar in de hoek komen. Tenminste, niet alles. Ik mag zelf nog een beetje helemaal uitkiezen wat ik nou echt per se wil. De potten zijn dus helemaal uitgepakt. En er is hier dus nu ook iemand bij me binnen. En dat is Sabrina. Hi. Kan je eventjes uitleggen in het kort wat je straks gaat doen? Of tenminste, nou, we zien hier trouwens al de potten. Dit zijn dus de potten die er komen te staan. Maar, ja. We hebben eerst twee mooie potten voor de nieuwe uitgezocht. En die heb je zelf uitgezocht. Ja, klopt. Ze zijn echt super tof voor je. Ja. De katten zijn wel goed aan het helpen. Ja. Ik heb hier allemaal zijde bloemen. Ja. Zijde groen is het eigenlijk. En ik ga deze twee potten vullen tot twee hele rijkelijk gevulde, een beetje jungle-achtige potten. Ja, precies. Dus dit gaat echt super dof worden. Ik ben benieuwd. Dus ik ga ze helemaal opsteken. Dus het is helemaal customized voor jou. Ja, nou super gaaf. Dat is dus inderdaad wat er straks gaat gebeuren. Ik ga lekker in de studio zitten, want ik ben nog aan het editen. En ik ga het straks allemaal zien, want ik ben dus heel erg benieuwd naar het eindresultaat. Ik heb natuurlijk al zo vaak gezegd dat ik zelf echt totaal geen planten kan onderhouden. Ik ben er zo ontzettend slecht in. Dus het voordeel hiervan is dat ik het helemaal niet hoef te onderhouden. Want het is natuurlijk gewoon allemaal super nep. Maar wel mooi. Kijk. Het begint er ergens op te lijken. Klaar. Ja. Dit is volgens mij een van de weinige planten, jongens, die ik ooit heb onderhouden. En deze staat er al een tijdje. Maar zelfs deze begint al dood te gaan. Oh nee, dit doet het echt wel goed. Ja, vind je? Oh, nou, gelukkig. Ik ben dus net eventjes naar de appie geweest en deze twee dingen, dit zijn echt mijn favoriete dingen ooit. De Prins Mini Stars en de Oreo, jongens. Deze zijn zo lekker. Ik heb dit al zo lang niet op ook. Vooral die witte. Maar deze had ik vroeger altijd naar de basisschool. Ik denk dat heel veel van jullie deze twee ook echt super lekker vinden. Ik denk dat jullie mijn tafel nog nooit zo opgeruimd gezien hebben, maar... Ik heb het niet voor niks gedaan, want Sabrina heeft dus hier ook nog iets super moois neergezet. Ja, ze is nu eigenlijk net bezig met deze dingen knippen. Ja, lekker. Charming. Maar er staat dus ook een mooie vaas en daar gaan ze straks dus in. Dus dan is dit ook een heel mooi strak hoekje. Vooral straks als natuurlijk het aquarium komt. En deze plant ga ik dus echt weggooien, want ja, hij ziet er echt niet uit. En het is... klaar! Wauw! Jongens en meiden, ik ga het jullie gelijk laten zien. Ik heb namelijk ook een beetje mijn huis opgeruimd. En kijk eens even aan. Ik vind het echt super lijp geworden. Dit is dus precies wat ik wilde. Zeg maar echt een soort van jungle hoekje zo. Ja, jammer dat het licht een beetje moeilijk erop valt nu. Want dat is niet zo lekker zo. Maar als je het misschien beter kijkt vanaf hier. Twee mooie planten zo. Ik moet dus nog wel even dit ding weghalen, want dat ziet er niet uit, want dan ziet het er ook wat strakker uit. En kijk eens, ik heb mijn hele tafel opgeruimd. En deze plant heb ik dus ook gehouden. Deze vind ik ook heel erg mooi. Die heb ik gekregen van haar, dus dat vind ik super lief natuurlijk. Als je dit zelf nou ook wilt, of je ouders of wat dan ook, dan kan je even in de beschrijving kijken. Maar, nu heb ik dus ook ervoor gekozen om het hier in de gang te doen. Kijk, ik vind deze ook heel erg mooi staan. Even lampje aan. Hop, zo. En dan kom je dus ook, zeg maar, zo binnen en heb je gelijk iets om naar te kijken. Echt heel nice. Dus, een hele makeover in huis. Eindelijk van de planten af die ik moet verzorgen, want dat kan ik gewoon niet en dat weten jullie. Dus dit is echt de perfecte oplossing. En dat ook. Alleen die moet dus weg. En dit is hoe het eruit ziet als het donker is. Tenminste, de gordijnen dicht. Godzame, dit heb ik zo niet gemist, dat irritante bellen van jou. Hé. Sorry. Dat is echt heel hard. Oh, ja? Je moet lief zijn. Hé, kijk, dat valt er gelijk op. Nee, daar had ik het niet over. Cool, hè? Mooi. Maar nu het belangrijkste. In de hoek van de kamer. Nee, je weet waar het staat. Lisa! Nee! Zo, dat is mooi, hè? Ja, vind je het mooi? En wat vind jij ervan? Wat vet! Wauw! Heel mooi! Dat is mooi! Ja, hè? Echt heel apart. Ik hoor aan de reactie van mijn zus en mijn moeder dat ze het heel erg mooi vinden. Ja! En de katjes, ja, die, ja, cool. Sorry. Een grote plant. Nee, ik vind die ook wel leuk, zei krap al. Nou, ik niet. Is je wel? Ja, die wel. We zitten de prank terug te kijken van vannacht. Ga je me terugpakken of niet? Kan ik iets terugverwachten of niet? Ja, kan ik iets terugverwachten? Ja,
De Prins Mini Star, en deze kent Melanie ook, denk ik. Die kan je maar op één manier eten. En dat is dus zo. Dit, ja? Waarschijnlijk doen heel veel van jullie dat ook. Wat zijn dat voor koekjes? Oh, jij kan het weer niet. Geef mij er één. Zo, kijk. En dan blijft dit zo over. Nee. Eerste zijkant nog. Oh ja. En dan wip je hem er zo uit. Hey. Zo moet dat. Hou je dit alleen over? Ik ben benieuwd wie van jullie het ook altijd op die manier doet. Zo, wat een gezelligheid. Kijk eens, mama en Melanie op bezoek. Ja. Eet smakelijk allemaal. Lekker eten. Heerlijk. Met het lichtje aan. Kunnen we elkaar nog een beetje zien? Ja. Fijn. Zoals je zag, we gaan eten. Maar ik heb dus hier een stinkbom. Een fartbom. Ik heb geen idee hoe deze shit werkt. Maar ik ga hem tijdens het eten af laten gaan. Dit is fucking smerig. Zo jongens, ik maak even een timelapse. Nee, niet zo staat in. Dat stinkt niet. Nee, dat kan ik niet. Wat doe je nou? Ik wil wel gewoon lekker eten. Wat is dat? Daar, daar komt vieze lucht uit. Echt? Ja, dat is gelijk mijn eten dus. Gadverdamme. Nou, dan moeten we weg. Hoe werkt dit? Oh, het blaast op. Gaat het opblazen? Ja, dat knalt dadelijk uit. Echt? Ah! Wow! Holy shit. Holy shit. Holy shit. Oh. In mijn eten. Oh my god, het stinkt echt heel erg! Oh, oh my god! Wat is dat? Wat een rotger! Ah, godverdamme! Rotte eieren! Oh my god! Oh my god! Hoe kom je daar aan? Wat ga je dat doen? Wat doe je? Holy shit, dit is echt heel heftig, jongens. Oh, wat erg. Oh, wat erg. Oh, ik heb verdraaide maar. Jezus, dat is echt niet te hard in dit. Holy shit, ik moet bijna kotsen. Wat zijn dat voor dingen? Stinkbommen. Ja, echt stink. Dat is rotte eieren. Gadverdamme. Oh my god. Jemig. Oh, de geur. Hoor je die raam open, man? Oh, jezus, hoor. Waarom zou je dat doen? Oh, ik dacht een leuk grapje uit te halen, maar ik pak mezelf er weer mee. Oh, wat erg. Zet de luchtverfrisser aan. Ja, staat al aan. Ik kan zo'n trekken in. Oh. Ik schrok echt knijter. Ja, dat dacht ik. Zo, maar het was een knul, jongen. Ja, maar ik wist niet dat hij zou knallen. Van blackout in mijn hoofd of zo. Oh, dus... Ik weet gewoon niet wat er gebeurde. Oh. Kwam er spul uit? Ja, weet ik veel. Hij was aan je eten gekomen. Hij was aan je eten dan. Je hebt de tafel allemaal. Nou, mijn eten ruikt nog lekker, jongens. Oh. Zo, ik wist niet. Het zijn rotzakjes, maar ik wist niet. Ja, gekregen van een jongen op straat. Random toen we de deur uitliepen. Dit is echt erg. Die katten zijn ook gelijk helemaal weggesprint. Kijk, gelijk hier naartoe. Die ligt zielig in een hoekje. Oh, ze schrokken zich dood. Maar het was een knal uit zo'n klein zakje, maar het klonk echt super hard. Ja. Hoi. Zakje past uit elkaar. Oh, yo. Ik had zo'n honger en ik heb gelijk echt een stuk minder trek nu. Melanie doet trouwens elke keer de pizza in barbecue saus dippen. Is dat zo lekker, joh? Ja, wil je wel? Nee, dankjewel. Ik hoef niet. Het begint een beetje te schemeren. En kijk, nu zie je pas ook goed hoe mooi die potten staan. Wauw, ik ben er echt blij mee, jongens. Het is echt super mooi aan het worden. Wauw. Zo mooi. Wauw. Mogen we jou ook eens lekker? Wauw, zo mooi. Wauw. Het lijkt echt mooi. Er wordt daar iemand staande gehouden, als je dat ook zo noemt op het water. Varende. Ik weet niet. Varende gehouden, ja, klopt. Maar ik weet niet voor wat. Ik denk omdat je hier niet zomaar mag varen. Of misschien omdat hij een zeilbootje is. Vraag hem dus altijd af of je hier gewoon mag varen of niet. Kijk, want hij drijft helemaal weg, zie je het? Ja, anders zou ik echt wel gewoon een bootje willen hebben ook natuurlijk. Of een jetski, hey. Maar dat mag je sowieso niet volgens mij, dacht ik.
Hier? Ja. Nee, nog niet. Maar het gaat wel komen, hè, hier. Ja, daar komt een hele haven en zo, ja. Heel strand. Een strand, inderdaad. Maar wat dit bootje nou gaat doen, dat weet niemand. Hij moet aan de kant, jongens. Hij moet weg hier. Zelfs in het donker vind ik de plant mooi. Ik ga mijn bedje lekker in. Ik heb trouwens mijn LED light strip ding weer gefixt achter mijn bed. Ja, want die was dus een soort van kapot. Dus jongens en meiden, ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze vlog. Hopelijk vond je hem leuk. Ik ga dus lekker slapen, want ik heb echt een hele avond genetflixt. En het is 2:30 s'nachts, dus het is lekker laat. En ik ben moe. Dus tot morgen om 5:30 bij weer een nieuwe vlog. Ik vind het ontzettend leuk nog steeds dat jullie zo erg meekijken. En dat de vlogs zo hard gaan. En ja, dan zeg ik nu tot morgen en later.